Ik zit hier even lekker op het terras bij de held van 63. Net de held van 63. Maar, als het nou wel een hel hast met die cells, en volgens mij ding gewicht, toch? Dat ken, ja zeker. Dan wat we bij deze vrouw wezen. Ja. Maar waar ben je, joh? Ik ben Yveske Jellesma uit de Jouweren. Yveske Jellesma uit de Jouweren. Van Sportief. Van Sportief. En du hast best een bedrukken. Wat ben ik? Du hast een bedrukken, toch? Ja, ik heb zeker een bedrijf. Nou, vertel. Ik ben van Sportief. Nee, net dichtbij, hè? Oh, Get de rouge. Doe maar, steeds maar. Sportief. Van Sportief personal training, bootcamp trainingen, voedingscamp. Bootcamp? Ja. Vertel daar eens even toe. Bootcamp, nou dat kan buiten, dat kan binnen, als je maar aan het werk bent, nou. Maar je als aan bootcamp training, dan heb je een tintje en dan zo? Nou, net in tintje. We gaan net naar de Belgische roep. Dat kan wel, maar dan ben we net in tintje, dan ben we lekker buiten en dan doen we heel roeg. Ja. Maar de juist roege personal training. Dat ik heb maar krek de vanavond was worst. Maar hast dan een grote klanten hulp? Ik ben er maar bezig en ik help. Ja, jij helpt heel goed, ja. Want, de vertel een secretje mij, dat is de in hulp niet is en die weer wel 30 kilo afkomt, toch? Ja, klopt, zeker. En alleen maar die hulp. Ja, dat klopt. Nou. Maar als je met hetzelfde werk kwam, maar met mijn hulp, komen ze er wel. En dan helpt ze mijn dieet? Ik help ze mijn dieet, mijn voeding. Nou, dan maken wij maar even het adres in Utrecht, want ik ben net zo sportief. Nee? Nou, dan zorg ik ervoor dat het heel sportief is. Nou, dan mag je nog even één keer die namen zeggen van die bedrukken. Sport-if.nl Sport-if.nl. Ja, maar Griekse ei. Maar Griekse ei. En dan krijg je deze personal coach. En dat is een hele leuke vrouw. Ja. Hij zit erop op. Knoffelke doei! Doei!